Welkom terug bij de Q&A. We gaan vragen die jullie hebben ingezonden ga ik aan Margreet stellen. En Margreet gaat die beantwoorden. En na deze 2 boeiende sessies zijn we natuurlijk ook heel benieuwd welke vragen zijn binnengekomen. Dus ik zou zeggen, ik ga gauw beginnen. En dan wordt het vast een heel leuk gesprek, Margreet, weer. Ik heb van Nancy Meijer, een zangpedagoog, een vraag gekregen. Zou je uit willen leggen, je ademt te veel in? Meen je gewoon dat je moet meer loslaten? Of is het storend te veel lucht inademen? Hoe zie je dat? Ik kan meteen beginnen. Het is storend als je je longen helemaal opblaast. Als je ze opblaast, zit het vast. Ja. Dus je moet echt... En dan, als het stopt, de inademing, dan heb je genoeg adem. Zoals we doen. Dan houdt het op. En dat is de hoeveelheid lucht die je in je longen krijgt. Dus eigenlijk stopt de adem zelf? Stopt zelf. En hoe zit het dan dat als je dan toch... Wat doe je dan eigenlijk als je te veel inademt? Dan ga je met je spieren nog eens even lekker doordrukken. Dat is de verleiding, hè? Ja, dat is de verleiding. Zo van... Dan ben je eigenlijk al helemaal stijf, dan kom je niet meer weg. Nee. Dus je moet de moed hebben om niet jezelf op te blazen. Ja. En waarom is daar moed voor nodig? Nou, omdat je altijd denkt, ja, maar ik heb niet genoeg. Ja. Maar je hebt eerder te veel dan dat je denkt dat je niet genoeg hebt. Het is altijd een van de meeste vragen. Het is de balans. Ja, het is die balans, ja. Het is een van de punten waar ik, en ik denk dat het voor jou ook zo geldt, het meest aan werkt met zangers. Ja, dat is voor mij het punt. Ja, en komen ook vaak de meeste vragen uit voort van, ik heb niet genoeg adem, of hoe kan ik het niet vastzetten? Ja, maar nu verlies ik alles. Of... Ja. Ja. De adem. Ja. Ik heb van Sjaak een tenorenvraag. Hoe kun je deze optimale manier van inademen en stromend zingen het beste oefenen of trainen? Als hij optreedt. Hij is een tenor. Ja? Ja, ik denk ook als hij gewoon thuis oefent, zeg maar. Als hij thuis om het, oefent. denk ik, te leren beheersen, denk ik. Ja. Om het te leren, wat is die optimale manier? Hoe oefen je dat? Misschien moet je zingen op Want wat doe je nu? Ik blaas uit. Dus ik ga in en dan doe ik niet bewaren. Nee, ik ga de lucht gebruiken om mooi te zingen. En waarom gebruik je die? Nou, omdat als je dit doet, dan voel je dat je lippen een kleine weerstand geven. Dus je kan nooit oefenen. Dat is geen uitademen. Nee. Voor zingen, hè? Ja. Dus als je inademt. En als je te veel doet, dan kan de adem er niet uit. Dus het moet erin en het moet eruit. Ja. En door die weerstand leer je dat het geleidelijk aan Ja. eruit Een heleboel mensen noemen de weerstand support. Maar ik vind dat je het moet voelen door het gevoel in je lichaam. Ja. En zodra, dan blaas je jezelf op en dan ga je niet meer zingen. Tenminste, niet wat ik onder zingen besta. Dan ga je drukken. Ja. Weet je die eerste les die ik bij jou de tweede les die ik bij jou in Preo op die zomercursus had. Oh, ik weet niet ja. of jij het nog weet, maar je hebt natuurlijk tig van die lessen daar gegeven. Maar voor mij staat hij nog heel helder voor de geest. Daan was er volgens mij ook bij. Dat je tegen mij zei, Bert, je doet veel te moeilijk. Dus ik werkte dus ook veel te hard. Ja, en toen liet je het ik reageerde op wat je zegt, je moet het leren voelen in je lijf. Toen liet jij mij voelen dat het zo simpel was. En dan denk je ook, nou, dit is bijna te simpel voor woorden. Dit kan bijna niet waar zijn. Het kan niet waar zijn. Maar dan leer je het voelen en dan kun je er toch niet omheen dat na een half uur dat je denkt, ja, het werkt voor mijn stem wel enorm. Dus ik moet me hier toch maar aan leren overgeven. Ja. Ja. En doordat je het leert voelen,
weet ik ook toen we terug waren in Nederland en toen ik bij jou in Amsterdam kwam, dat je gelijk zei bij de eerste tonen, je bent het niet kwijtgeraakt, je bent het niet vergeten. En het komt volgens mij omdat je het gevoeld hebt in je lichaam. Ja, je moet het voelen. Het prettige gevoel. Niet denken. Nee. Je moet het gevoeld hebben. Ja. Ja. En het mooie is dat Sjaak ook zegt, ja, je moet zich wel bewust is, je moet het oefenen en trainen. Je moet het ontzettend oefenen. Het is net als topsport, dus het is elke dag Maar het is niet oefenen hoe lang kan ik uitademen. Of hoeveel kan ik inademen. Nee. Het is allemaal... Volgende frase. Het gaat om die vrije frases die je gaat zingen. En dan maak je topmuziek en dan streelt de lucht je stem. Het is toch dat fijne, vrije gevoel. Ja. Niet voor niks Ja. heet jou de documentaire die over jou gemaakt is. En je boek natuurlijk ook De Vrije Toon. Ja. Ja. En dat is hartstikke moeilijk. Ja. Daar doe je je hele leven over om daar op elk stuk de balans te Ja. vinden. Ja. Mooi. Ans van Leeuwen is sopraan. Zij zegt, ik heb de laatste tijd meer last van heesheid wanneer ik met de borststem zing. Maak ik misschien fouten in het gebruik van de borststem. Zingen met kopstem heb ik namelijk geen last. Het is natuurlijk lastig als je iemand niet hoort, maar het is wel een Nee. interessante... Ze heeft alleen last als ze in de borststem zit. Omdat ze waarschijnlijk kijk, de lucht... Nee, ja, wacht even hoor. Dat is best een moeilijke vraag. Ja, want je werkt eigenlijk op je oren natuurlijk. Ja, de vraag is als je Precies. dit gaat doen. Ja. Ave Maria. Dan ben je gauw hees. Ja. Omdat je de stemband overdreven gaat sluiten. Ja. En je mag zelf nooit je stembanden zelf gaan sluiten. Nee. Er moet altijd een beetje damp, een beetje condens doorheen, door de stemband. Dus als je doet dan is die dicht. Niet Dus druk. Dus dat is die druk. Ja. En eigenlijk moet die mevrouw die mij die vraag stelt, moet even zich realiseren dat we niet een borststem hebben, maar een borstresonans. Ja. En een hier in ons hoofd, hier de resonans. En een kopresonans. Waarom maak je dat verschil tussen borststem en borstresonans? Nou, omdat de stembanden die reageren op die kleine lucht. Je hebt maar één stem. Je hebt maar één, er is één stem. Ja. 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 Dus als je echt nou dan ben je gauw hees. Ja. Ja, dus dan ga je... Dat is eigenlijk waar we hadden niet in de les over de borststem, maar op een gegeven moment zei Twan volgens mij ook van, ja, nu ben ik misschien te veel dat alleen maar aan het doen en dan ga je te veel alleen op overfocussen. En dan, Ja. Of je vindt die borststem zo lekker dat je denkt, oh, dan ga ik eens even helemaal lekker... Even lekker doordrukken. Ja, en dan is het weer te veel. Ja. Het is een heerlijk gevoel als je in je borst zingt. Maar altijd van bovenaf. Juist. Petra vraagt, bedankt voor de fijne masterclass. Dat is geen vraag, dat is fijn om te horen, Petra. En waar kan ik een zangcoach vinden die door Margreet opgeleid is? Is zo'n andere manier van ademen en zingen geweldig? Nou ja, er is nu een opleiding natuurlijk, waar verschillende zangcoaches de opleiding volgen. Is zij lerares? Ik weet, ik denk dat zij een zangcoach zoekt die bij jou, bijvoorbeeld in de teacher of een docent op een conservatorium, zoekt. Dus misschien zou ze met de... Kiki, Precies. Erik Sleek. Ja. Ja hoor. Ze vragen eigenlijk naar zangdocenten. Dat is interessant Nou. misschien voor de foundation. Ik zie Elsina al knikken. Om te kijken van... Kieren die Kraal. ja, hoe we die... Heel goed. misschien is het interessant voor jullie om te kijken of
Of mensen zich dat ergens kunnen... Ze zoeken eigenlijk Nou, gewoon goede zangcoaches die door jou opgeleid zijn, zeg maar. Die zoeken ze. Dus ik denk dat dat leuk is. Ik speel hem door naar de Foundation. Bedankt, Petra. Het is zo'n andere manier namelijk van ademen en zingen. Zij vindt het geweldig. Nou, dat is mooi dat je dat eruit hebt gehaald. Iris zegt waar de tong moet liggen. Ik heb een vraag over de tong. Ik heb Margreet tegen Eske horen zeggen dat de rug van de tong meer omhoog moet. Soms, ja. Ja. Niet altijd. Moeilijk hoor. Als je iemand niet hoort zingen, is altijd heel moeilijk. Ja. Maar goed, dus tong. Wij doen wel online dingen. En ik denk dat er basale dingen zijn waar mensen aan kunnen werken en wat ze zelf kunnen voelen. Als je op een gegeven moment echt op maat wil, dan moet je gewoon naar een zangcoach. Dus er moeten nog maar veel zangcoaches opgeleid worden, begrepen? Ja! Nou, er zijn er ook al heel veel goeie. Jawel, er zijn er zeker een heleboel goeie. Natuurlijk, en Hanneke de Wit, maar die heeft het veel te druk. Ja. Dus we moeten mensen zoeken die graag nu leerlingen willen hebben. Ja. Ja. En dat zou kunnen, daar hebben we de namen wel voor. Die nemen we mee, Maar nu hebben we niet over die tong gehad. Nee. Nou, dus ik wou alleen zeggen, als u of jij... Iris is het, ja. Iris. En als ik jouw naam zeg, Iris. Ja, dat is leuk. Dan ga ik niet zeggen Iris. Iris. Want dan kan ik je naam niet uitspreken. Nee. Dus als ik een I, E, E, U, is de randjes van de tong zijn bij de bovenkaak. Ja. I. En de rest achter ontspant zich. I, E, U, Ja. E. Oh ja, die heb ik vergeten. E, Ja. E. En dan hebben we ook nog A. Dan komt die tong een beetje naar beneden. Maar hij gaat niet te nooit ver. lekker in je onderkaak liggen. Hij zweeft tussen de kiezen. Ja, de bovenkiezen. De boven- en de onderkiezen. Ja, daartussen, ja. Dat is, ja. Ik weet dat ik ergens denk ik ooit geleerd heb dat die tongpunt bij de vocalen, zeg maar, bij de ondertanden ligt. Maar dat jij later wel zei, ja, maar pas op dat je hem daar niet fixeert, dat hij moet vrij blijven. Hij moet vrij blijven. Ja. TDLRS. Precies. Hij moet zijn makkelijk en consonanten kunnen zeggen. snel daar naartoe kunnen. Ja. Ja, dat is belangrijk, ja. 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 Als je het er niet mee eens bent, moet je het er even doorheen roepen. Ja, dat doe ik zeker. Ja. Even kijken. Nou, er zijn vragen zat. We gaan snel door. We moeten maar een beetje... Nou, dat is leuk. Mensen zijn geïnteresseerd. Leuk. Ja. Even kijken. Leni zegt... Ik zing alt, ben wel mezzo-sopraan. Kan ik dan ook de tenorstem gaan zingen in verband met de weinige mannen in ons koor? Ja, dat gebeurt op koor natuurlijk vaak dat mensen gevraagd worden om... Ik kom dat ook vaak wel regelmatig tegen, of kwam dat wel regelmatig tegen toen ik koorzangersles gaf. Ja, kan het? Jazeker. Als er maar niet gedrukt wordt. Nee. Maar het kan wel. Ja, er zijn best Ja wel hoor, het is veel niet vrouwen gevaarlijk. Nee. Nee. En er zijn ook, weet ik, er is ook een docent volgens mij ergens in Nederland die vooral vrouwen die tenor zingen lesgeeft. Oh ja? Lesgeeft, ja? Ik ben haar naam even kwijt, maar die Nou, is er wel. Dat is wel dat weet ik niet. Dat vind ik leuk. Ja. Ja. Nou, dat weet ik niet. Zijn dat dan gewoon vrouwen met een goede laagte? Die tenor kunnen zingen? Ja, die vooral in dat eerste octaaf goed kunnen zingen. Centrale C, bis de C1. Ja. En die het moeilijk vinden om naar boven te gaan. Tenorligging is vaak dat je tot F zingt of zo in een koor. Ja. En dat is voor een vrouw eigenlijk ook heerlijk. Als je maar in je eigen stem blijft. Niet je aanpassen aan die tenoren. Nee. Gewoon je eigen stem en je mengen met die klank. Ja. Ja. Wordt best wel veel gedaan, inderdaad. Ja. Het is wel altijd, vind ik, voor koorzangers
die moeten altijd wel opletten dat ze niet op een plek neergezet worden waar ze qua stem niet horen. Nee, Dus dan moeten ze altijd goed opletten dat Ja. je voor jezelf in de gaten houdt van... hey, zing ik hier lekker Ja, bij deze vind partij? ik ook. Want soms Vind in ik het ook. koorbelang wordt iemand die bariton is gevraagd... bijvoorbeeld tenor moet hij dan Ja. echt zingen. Ja, dan is dat toch niet vol te houden Nee. voor sommigen. Dus dan gaat dat ten koste van de stem, ja. Ooit zei een zangcoach tegen mij, zegt Leni ook, dat ik te veel uitadem. Dat ben ik nog niet bij jullie tegengekomen. Ik houd altijd wel voldoende lucht over. Kun je ook dus te veel uitademen? Oh, maar kijk, ze houdt voldoende lucht over. Ja, Dat wat je overhoudt, heb je niet gebruikt voor de stem. precies. Dus dat is te veel. Dus dan kan je zeggen, pas op, ik moet iets minder inademen, zodat ik in de frase van begin tot het eind met die adem om kan gaan. Exact. Heb je een hele lange frase, moet je ietsje meer nemen en dan uitsmeren. Ja. Dat lijkt mij. Ja, het is de verdeling en dus ook goed De weten verdeling. hoe de frase is inderdaad. Ja. Ja. Ellen zegt, als je inademt gaat je middenrif toch omlaag en je buik wordt dan zacht, dikker. Dat blijft wel los. En ik denk de buik gaat in als je uitademt of zingt. Wacht even, de buik gaat in als je uitademt, ja, Dat klopt. dat klopt. En als je inademt gaat het middenrif toch omlaag en je buik wordt dan zachter, dikker. Als je maar niet te diep inademt. Precies. Je moet op je middenrif inademen. En dan voel je ook de achterkant van je rug. Ja, als je dat voelt dan weet je eigenlijk Ja, dat je het goed is een zit. Hè? cirkel. Ja. Maar je moet niet per se in je buik gaan zitten. Nee. Het woord buikademhaling is qua woord heel misleidend. Ja, dat is vind ik een slecht woord. Ja. Dat wordt ook de borstbuikademhaling wordt ook wel eens gezegd, maar dan zit je nog alleen maar aan de voorkant Nee, te hoor. denken. Ja, Ja. dat zou ik nooit zeggen. Hoe noem jij de adem? Heb je of het is gewoon de adem? Of In- en uitademen. Ja, precies. Hou het simpel, maak het niet moeilijk, precies. Heel goed. Daniela, is it possible to ask in English? I think so. This Yes. is. Margreet gaat over de hele wereld, dus dat is it's no problem. If so, I would like to ask, sometimes when looking for this deep support and opening, it can be difficult to stay flexible, to not tense up. What do you recommend to do to help find a flexible lower support without tensing up? Begrijp je helemaal wat zij bedoelt? Ja, a lower support. Ja, voor this deep support. Misschien omdat we het over die heupen hadden en... Ja. I understand what you mean, but I think that you never have to forget that the exhalation of if the moment you start to sing, that the air comes from underneath a little bit up, and not. Want then you have an over support. Ja. There is all the time flexibility in Yeah. the body. The word support is also... You It's a can understand that Yeah, very easy. Yeah, but it is more. The support is more in the back, and there where Ja. you can feel it if you wat is ook weer hoesten? Cut, nee. Kaf. Kou. What Cough. is? Cough. Yeah, cough. That is the word. If you do Ja. of dan als je lacht, gaat je buik in. Als je hoest, gaat hij een beetje achter in je rug uit. Ja. Ik heb nog nooit gebruikt. Die heb ik nog nooit gebruikt. Leuk. Ja. Heel makkelijk. Dus Ja. je body, your body tells you the truth. Ja. Tells you in. Ah ja, haha. Yeah, and if we do. Dan ga ik te diep. Ja. Dus
all the movements are never too wide and never too deep. Ja. That's it. Mieke zegt, ik denk dat als beide zangers hun bekken een ietsje kantelen en hun schaambeen iets rechter zetten, dat ze dan de blokkade uit hun nek halen en veel vrijer kunnen zingen. Omdat hun strot dan rechter komt. Dat is wel waar, ja. Ja. Vind ik ook, hoor. Zouden jullie het kunnen proberen? Ik ben hier heel benieuwd naar. Nou, ik hoef het niet te proberen. Ik begrijp precies hoe dat is. Ja. En ik denk dat dat absoluut zo is. Dat als je echt goed op die achterkant inademt en je houdt je hoofd niet zo of zo, want dan blokkeert hij weer. Ja. Het is altijd die ene verticale lijn naar beneden en naar boven. En die wervelkom zit natuurlijk aan dat bekken, dus als je dat iets kantelt, En beïnvloed je dat dan gelijk. blijft je strottenhoofd ook in de lijn. Goed gezien, Mieke. Greetje zegt, als amateur blijft het ademen ingewikkeld. Ja. Maar voor professionals ook natuurlijk, want die doen vaak dan toch weer moeilijkere stukken. Alhoewel heel veel amateurs doen ook wel eens die moeilijke stukken, maar ja, is het ademen ook, heb je ook vanmiddag gezien, altijd weer een uitdaging. Maar goed, Greetje zegt, het blijft ingewikkeld. Het slurpje naar je heupen ademen en ook nog ontspannen. Welke tips kun je nog geven? In hoeverre speelt veiligheid een rol, namelijk dat je je lichaam niet hoeft te beschermen? Nee, je hoeft het niet te beschermen. Nee. Je moet niet vergeten dat we de hele dag in- en uitademen. Ja. En ja, kijk, als je hebt, er zijn zoveel voorbeelden in je leven, hè? Als je iets ziet wat je fantastisch vindt, dan heb je ingeademd en je hebt je ondersteuning. Dat is alles. Ja. Ja. En Moeilijker is het niet. Klinkt zo suf. Als je aan het zingen bent, je zegt, hé, adem nou even gewoon uit. Maar je moet een voorstelling hebben. Ja. Er moet een voorstelling komen van, hé, ben jij hier? Dan, hé, of bijvoorbeeld, oh, wat mooi. Of je kan zeggen, oh, ik voel me helemaal niet lekker. Ja. Dan gaat die adem ietsje meer naar beneden. Ja. Als je zegt, ik voel me helemaal niet lekker. Nee. Ja. Ik voel me helemaal niet lekker. Nee. Ja. Dus dan krijg je moet altijd in de voorstelling. Ja. Zingen is voorstellen. Ja. Niet doen. En muziek maken ook. Ja. Ja. En Dus dat niet werkt doen. goed samen. Nee, niet doen. Nee, dat is de uitdaging. Ja. Ja. In de voorstelling laat je makkelijker los. Ja. Ja. Wat een leuke vraag allemaal. Interessant, toch? Ja, hele leuke vraag. Even kijken, nog een paar zie ik hier voorbij komen. Helemaal geweldig om mee te maken. Dat is leuk om te horen. Super hoe de zangers zich overgaven en ter plekke zaken durven toe te passen en vreemde handen op hun lijf lieten. Nou, dat is inderdaad, je moet het inderdaad maar doen inderdaad op dat moment. En nog met 2 personen ook. Absoluut een applausje voor de zangers. Ah, leuk. En wat een ontspanning kwam er op de gezichten en de bevrijdende lach van Twan. Prachtig, dank allen. Vraag, ik vind de timing van de neusademhaling dan op het goede moment in de muziek starten moeilijk. Dus de timing van de neusademhaling dan op het goede moment in de muziek starten moeilijk. Ik heb dan steeds te veel tijd nodig. Hoe kan ik dat verbeteren? Ja, Vraag Noortje. Logisch. Door je neus halen kost veel meer tijd dan een beetje door je mond en een beetje door je neus. Ja. Hup, klaar. Dus gebruik beide kanalen Beide kanaaltjes. en dan is het heel effectief en snel geregeld. Maar niet, want als je dan een frase zingt, daar heeft ze groot gelijk in. Dan zing je een frase en dan moet je doen en dan kan je nog doorgaan. Ja. Dat is niet goed. En je krijgt het ook niet lekker open. Nee, het zit al Het gaat al een beetje dicht. Ja. Het gaat een beetje. Maar je neusvleugels moeten open. Achter je ogen open. Klaar. Ja, het is ook niet zo dat jij zegt eigenlijk, het initiatief ligt eigenlijk vooral meer in de mond en het gaat een beetje mee door de neus. Ja. Doordat je het openzet. Ja, door je het openzet. Ja. En weer je voorstelt wat je gaat zingen.
ja. Dan krijg je daardoor ja, dat zei je net al inderdaad, maar ook de voorstelling van wat je gaat zingen, daardoor gebeurt het ook al. Ja. Dan begint het al. Het is mogelijk dat de adem daarop reageert, op de voorstelling. Direct. Zo verbonden aan onze verbeeldingskracht, aan emotie, aan gevoel. Als je zegt, vandaag regent het, voel ik niks. Nee. Maar als ik zeg, ik geloof dat de zon gaat schijnen, dan krijg je, dan ben ik al bij, de zon gaat schijnen. Ja. Dat is een hele andere resonans, komt dan. En niet, oh nee, weer regen vandaag, gaat alles dicht. Ja. Dus die verwondering is heel... Die verwondering, ja. Ja. Zingen moet je niet ver van huis zoeken. Nee, dat is mooi. Het is in je natuurlijke being. Ja. Maar ik heb het wel allemaal zelf ook eerst fout gedaan. Dus dat wil ik maar even zeggen. Winden jullie je niet op. Zingen is ontzettend lastig. Maar je moet wel met jezelf aan de gang. Je moet met jezelf denken, ik hoef me niet aan alle regels te houden die men zegt. Nou, ik moet het zelf eens eventjes gaan proberen. Ja. Je moet die vrijheid als mens ook heel erg pakken. Jezelf toestemming daarvoor geven. Vind ik wel. Ja. Dit is een heel verhaaltje, zie ik. Hé, wat leuk. Sterre is erbij. Dat is leuk. Sterre is een van de... die was tegelijkertijd met mij in de opleiding van de teacher. Dus ook een zangdocent. Die gelijk bij mij de opleiding heeft gevolgd bij Margreet. Oh, leuk. Nou, we gaan even kijken. Dat is leuk. Sterre. Tijdens de lessen werd in de chats gesproken over de nadruk op techniek en vroegen sommigen zich af hoe je speelsheid en losheid kunt behouden als je zoveel met techniek bezig bent. Hele goede opmerking. Kunnen jullie met name voor de kijkers die geen professioneel zanger zijn uitleggen waarom een goede techniek zo belangrijk is? Ik ken jullie beiden als zangdocenten bij wie techniek juist ontzettend verbonden is met speelsheid, vrijheid en van klank. En hoe het daarom altijd in dienst staat van de muziek. Hoe kijken jullie aan tegen dit technische proces juist in verbondenheid met de muziek en het verhaal dat je wilt vertellen? Kunnen jullie daar wat meer over uitweiden? Ja, kijk, de balans tussen techniek en zingen, dat is de muziek. Hè? Ja. Nou ja, mijn idee is, je kan niet mooi leren zingen als je geen techniek hebt. Nee. Dus dat moet je doen. Je moet ook samen met je leerling zoeken naar wat voor hem of haar prettig in het lichaam is. Ja. Maar er moet gezongen worden. Voor mij is er geen zangles, alleen maar techniek. Ik heb een techniekles gehad. Nou, bij mij gebeurt dat niet. Want ik wil altijd techniek en nu gaan we zingen. Ja. En dat doe ik met haar, doe ik dat ook altijd. Met sterren, ja. Met sterren. We doen techniek, we praten over de adem. En dan gaan we zingen. En dan komt er vanzelf dat ze vooral sterren, die kan dan ontzettend goed zeggen, nee, ik zit helemaal fout. Ik heb helemaal geen adem meer. En dan zeg ik, nou, dan ga je nog eventjes bedenken hoe het ook alweer was. En dan ga je weer door met die. En eigenlijk vind ik dat sterren, dat moet ik haar als compliment geven, altijd ontzettend leuk zangles geeft. Vind? Ja, absoluut. Ze heeft zoveel humor en zo altijd. Ze heeft iets speciaals. Ze heeft ook haar favoriet. Ja. Hè? Ja, ja, dat. Eentje was met altijd die adem naar binnen. De boog, precies. De adem naar binnen, aantrekken en dan. Pst. Nou, heel mooi voorbeeld. Sterren blijft zo doen. En maak je niet te veel problemen, want die komen uit je hersens. En zingen is even techniek
En ook dat heeft maar weinig met je hersens te maken. Ja. Ja, je moet... Intuïtie. Laat in godsnaam je intuïtie los. Ja. En ook als een proces zien dat als het even niet lukt met techniek of zo, kun je nog steeds zingen. Wat je net ook zei, het is een doorwerken en een doorbouwen, Ja. maar niet een bezig zijn van, oh, dit lukt allemaal nog niet. Nee, Of dit, en je moet je dit hoofd daar moet zo, inderdaad buiten houden. Dat moet zo. Nee. Maar dat weet ze. Ja, ze vraagt het ook voor de mensen thuis natuurlijk. Ja. Die Ja. die Ja. zien veel techniek. Hoe hou je dat speels? Ja. Ehm, Ja, nou, door ook veel te zingen. Ja. Liedjes te zingen, met kinderen te zingen. Als je ze in huis hebt, kleinkinderen of weet ik wat. Dat je echt veel met ze zingt. ja. En ook niet altijd een les doet dat je zegt, ik moet standaard beginnen met inzingoefeningen of met Nee. techniek. Je kunt soms denk je, hup, ik ga er gewoon, ik kan Ga gewoon gelijk meteen zingen. Ik even, ben ja. gelijk klaar. Ja. Ik kan er Ga gelijk gewoon, induiken. Ja. En dan kun je tussendoor zeggen, ah nee, maar dit is toch wel, moeten we even overdoen. Dan Ja. kan je even tussendoor techniek doen. Ja, precies. Goed combineren. Het gaat uiteindelijk natuurlijk om het muziek maken. Bedankt voor deze leuke vraag, Sterre. Sterre, heel fijn. Nou, de laatste, en dan gaan we het afronden ook. Nog een paar vraagjes zie ik. Ina zegt, soms is het moeilijk om te ontspannen in de hoogte en te zingen in een moeilijke taal. Heb dan de neiging om te goed te articuleren en vast te houden en de juiste toon te controleren. Ze heeft moeite om te ontspannen in de hoogte in de combinatie met een moeilijke taal. Dat is natuurlijk ook Nou, dat is me ook logisch. wat. Ja. wij hebben en taal en wij hebben Nou, een nog. melodie en ritme als zangers. Nou, ik denk dat het erbij hoort dat je het eerst spreekt. Ja, En dat je in het spreken in een gevoel komt van, oh ja, kijk, als ik het nou spreek en vooral niet naar voren spreken. Komt altijd naar je toe. Het gaat achter de inademing mee. 1, 2, 3, 4. En niet 1, 2, 3, 4. Nee. Dan ben je al helemaal op na een half uur. Dus het moet een losse articulatie Ja. blijven. je hoeft niet te articuleren door het naar buiten te duwen. Dat is Nee. niet per definitie goed articuleren. Zingen is sterker. eigenlijk nooit alleen maar naar buiten. Het is inhaleren en dan gaat het zijn stroom doen. Ja. Ja. Ja, dus moeilijke talen moet je gewoon apart oefenen inderdaad. Apart oefenen. En dan ga je de melodie bijvoorbeeld gewoon op een vocaal doen eerst. Ja. En, Ja. ja, zo zeg ik dat ook vaak, ja. En de hoogte? Is het ook dat je vaak als hoge stukken dat je wel adviseert, nou gaat eerst wat lager Als je oefenen? als je hoog zingt moet je natuurlijk Hoog zingen vinden mensen altijd moeilijk. overdreven gaan articuleren, want dan kom je er niet meer in. Nee. Dus hoog zingen is veel meer dat je de adem beheerst, dat die niet mee naar boven gaat. Ja. Die adem moet gewoon op zijn middenrif. Die blijft zwemmen daar beneden. Ja. Hij moet wel blijven bewegen. Ja. En de tekst gaat ook niet naar boven. Dat is een klein lijntje in je lichaam van de adem die naar boven gaat. Damp. Je kunt het zo mooi vertellen. Ja, En ook heel goed uitleggen. ja, Hebben we vanmiddag gezien. ik hoop het. Maar het is echt allemaal best moeilijke vragen. Nou, en zeg ik dat. hoor ze niet, dus... Nee, je moet er maar zo op reageren. Maar zo ja. denk ik Ja. erover. Ja, heel helder, heel duidelijk. De laatste. In jullie coachings ervaar ik de dingen waar jullie aan werken als vrij abstract. Als voorbeeld wilden jullie Eske meer laten zingen zoals het zou spreken. Hoe zouden jullie het concreet in klankkenmerken kunnen benoemen wat je dan anders zou willen horen? Doe dat nog een keer. Ja. Daan vraagt, in jullie coachings ervaar ik de dingen waar jullie aan werken als vrij abstract. Dus wat we zeggen. Als voorbeelden willen jullie Eske meer laten zingen zoals het zou spreken. Hoe zouden jullie dit concreet in klankkenmerken willen benoemen wat je dan anders zou willen horen? Oh, ik weet dat ik... Oh ja, ik vroeg inderdaad aan Eske, kijk of het iets meer natuurlijker, iets meer dichter bij de spreekstem kon krijgen. Ja, ja. Zodat de klinkers inderdaad wat helderder zouden worden. Dus inderdaad dat je dan helderdere klinkers Krijgt. hoort. Ja, Ja. krijgt, precies. Krijg je meer resonans.
En wat we volgens mij doen is proberen de zangers te laten ervaren in hun lichaam wat er verandert. En daarom vragen we ook van, hey, voel je het zelf ook en voelt het beter? Ja. Dat is ook wat we vaak doen. Ja. En deze persoon vraagt, zou je het ook meer met klankkenmerken doen? Werk jij veel met hoe het moet klinken, dat je dat zegt tegen zangers? Zou meer zo kunnen klinken? Ja, met hun eigen stem, hè. Mm-hmm. Ik doe wel ha, hoe, dat ik ze laat hoe, ha, ha, ho, ho, ho. Ik doe allemaal gekke geluiden. Ja, ik ook. Ja, dat vind ik ook leuk. Vind ik enig. Ha, dat is die beroemde borststem, maar die komt ook niet vanuit mijn borst, maar altijd met ha, ha, dat die helemaal door ontspant. Ja. Maar wel van bovenaf. Ja. En hadden we tegen Eske bijvoorbeeld ook kunnen zeggen, zeg jij dat wel als je dat hoort, dat je zegt, hé, ik zou je klinkers gewoon wat helderder kunnen zingen? Of zeg je inderdaad van, hé, spreek het eens en je doet het meer voor met de klank, wat je oefeningetje voor? Of zeg je ook wel van, hé, zing je klinkers eens wat helderder? Nou ja, je kent mijn belachelijke zinnetjes. Als ik haar zou lesgeven, hè, echt lang, dan zou ik zeggen, Eske, kan je doen, hallo allemaal? Ja. Of, hey, fijn dat je er bent. En niet, hallo, fijn dat je er bent. Ja. Want je tong zit te laag. Ja. Dus dan zou ik heb de meest gekke dingen. Hello everybody, I'm a contra-alt. Dan zeg ik, wat is dit? En dan laat ik ze dat oneindig overdoen. I'm a contra-alt. I don't believe it, but you tell me that you are a contra-alt. Hè? Dus je laat ze zelf veel spreken. Ik laat heel veel spreken. Ja. Hoog, laag, heel hoog, achter, ha, voor, ha. Ja. Dat ze begrijpen waar het allemaal is. Ja. En dat het niet met regels verbonden Nee. is. En door het te ervaren, Ja, kan iemand het ook... gaat iemand ook betere klinkers zingen. Ja, precies. Ja. Nog één heel kleintje zie ik nog binnenkomen. Ik zie Eske steeds door haar knieën zakken. Is dat van invloed? Nou, als ze echt het helemaal doorkrijgt, gaat ze dat niet meer doen. Nee, precies. Dan gaat ze veel meer op de voeten. Ja, soms doen we het ook Ja. als dat we iets zoeken natuurlijk. Ja. Gewoon van qua grounding of Nou ja, loslaten. een heleboel zangers gaan door hun knieën. Dat Ja. is waar. Ja. Dat is waar hoor. Ook om de onderrug denk ik Zo. wat los te laten. Ja, Maar als je staat, kan je ook... Ja, dat ziet die meneer niet, of wel? ja die kijkt er als het goed is wel mee, Oh. verwacht ik. Nou, kijk. Dan Kijk. kan je je knieën los hebben, maar je mag niet dit doen, want dan krijg je een druk. Ja, Dus het gaat altijd om dat alles los is. heerlijk. Ja, Een lekkere- daar gaat het om. Ja, lekker dat het lichaam los en vrij is. Los. Dat heb ik je vanmiddag ook een aantal keren Ja. horen zeggen. Ja. Ja. En dat is dan ook de mooiste toon. Ja, Dat is de allermooiste toon. Ik heb jaren gezocht zelf naar die losse toon, dat losse lijf met kern. Want Ja. je doet niet ha, nee, a. Ja. Je moet wel een kern hebben. Ja. En daaruit kan je je lichaam losmaken. Lastig, daar gaat het niet om. een heel proces, maar jij hebt dat allemaal ook uiteindelijk zelf uitgezocht. En Ja. het is jou ook niet altijd aankomen waaien. Oh, helemaal niet. Maar daardoor kun je het nu al anderen heel erg Ja. goed uitleggen en helpen en erbij leren. Dat is natuurlijk wel heel erg mooi. Ja, weet je hoe prachtig iemand zingt, hoe slecht iemand zingt of een beetje aardig zingt? Ik heb het allemaal zelf meegemaakt. Ja.
En als je het zelf mee hebt gemaakt, dat je denkt, oh, zo drukte ik ook vroeger. Oh jee, hoe heb ik toen ook alweer dat weer afgeleerd? Ja. Hoe meer ervaringen je met jezelf hebt, ook in de negatieve zin, hoe beter je naderhand les gaat geven. Ja. Want je weet het gewoon. Ja. Je weet hoe ellendig dat voelt. Ja. En als je maar doorzet, ja, dan raak je gewend aan dat ellendige gevoel. Ja. Ja, mooi hoe je... Het is fantastisch dat je... En daar heb je misschien ook nog steeds zoveel energie en passie. Want ik vind dat bewonderenswaardig hoe jij nog steeds met zoveel energie en passie... al die zangers en zangpedagogen helpt om in die vrijheid van hun stem te komen. Jongens, niet bang zijn. Kom. Probeer. Het is fantastisch om zangles te geven. Het is ook fantastisch om te zingen. Maar niet als je lichaam verkeerd gaat. Dan vond ik het niet leuk. Nee. Dan dacht ik, nou, als het zo moet, het doet pijn, dan stop ik. Ja. Ik heb enorm genoten vanmiddag, Margreet. Vond het ik ook, Bert. Een leuk avontuur. Ik ook. Vond het ontzettend leuk. Heel erg bedankt. Heel erg bedankt. Vreselijk leuk. Oh, leuk. Fijn dat je hier naartoe bent gekomen en dat we dit hier samen hebben kunnen doen. Het was ontzettend leuk om te doen. Ik heb er ook weer veel van geleerd. Nou. En ik hoop nog heel veel van je te leren komende jaren. Ik hoop dat je dit nog lang vaak voor... komt. Ja, fijn. Zeker. Dat je nog lang voor heel zingend Nederland en de zingende mensheid in de wereld nog veel mag betekenen. Ja, we zijn aan het einde gekomen. Ik ga natuurlijk een aantal mensen even bedanken, maar dan moet ik even opzoeken waar dat staat. Hier staat het, ja. Eske, Twan en Daan, heel erg bedankt voor jullie prachtige spel en jullie mooie zingen. En fijn dat jullie als Eske en Twan, dat jullie inderdaad dat aan wilden gaan om met ons twee zo voor de camera te werken. Mensen hebben ervan genoten, je zult moeten de chat maar eens nalezen. Ja, dat is echt prachtig dat jullie dat gedaan hebben. En heel fijn dat wij jullie mochten lesgeven. En er zijn heel veel mensen daar weer mee geïnspireerd hebben. Dankjewel. Ja, Daan, bedankt voor je prachtige spel. Heel fijn. Henry, bedankt voor de techniek. Het staat allemaal op de film. En Jessica voor het modereren van de chat. En het hele team Zing als Vanzelf voor het meehelpen organiseren van deze masterclass. Er gebeurt veel werk voor. Elsina en Mark van de Margreet Honig Foundation, ook jullie bedankt voor je inzet om deze masterclass te doen slagen. En tot slot willen we jullie thuis ook heel erg bedanken dat je erbij was. Want zonder publiek kunnen zangers en alle andere muzici hun passie niet met de wereld delen. Dus dat is heel fijn. Het opleiden van goede zangdocenten en professionele zangers kost natuurlijk geld. En de Margreet Honig Foundation die maakt het mogelijk dat zowel zangdocenten als zangers de kans krijgen hun talent te ontplooien. En ik vind het ook mooi dat zij ook steeds meer bekend worden. En dat jullie ook zien hoe belangrijk dit werk is. Dat heb je vanmiddag gezien. En wat het doet voor zangers, wat het betekent, die vrijheid. En wat Margreet bij mij ook bijgedragen heeft aan mijn ontwikkeling, is voor mij ook nog voor elke dag van grote waarde. Dus voor heel veel mensen is het elke dag van waarde voor wat je doet. Dat is mooi. Ik ben daar heel dankbaar voor en ik wil je ook uitnodigen om als je als luisteraar, als je het werk wat Margreet doet waardeert, dan kun je de Margreet Honig Foundation steunen. Je kunt je aanmelden voor de nieuwsbrief op hun website. Dat is www.margreethonigfoundation.com. En je kunt ook daar op de website doneren. En dan help je mee om zangers en zangdocenten, professionele zangers en zangdocenten, om die op te leiden en de wereld mooier te kunnen maken. En een publiek hun passie en deze prachtige muziek te kunnen blijven brengen. De link hiervoor, mocht je interesse hebben, maar ook mooi om te lezen over de foundation, wat ze allemaal doen, die vind je onder de stream ook en die komt straks in beeld. Heel erg bedankt dat je erbij was. Je kunt deze livestream nog terugkijken, want je hebt er beschikking over om hem terug te kijken. Dus blijf daarvan genieten. En namens iedereen hier wens ik je nog een hele mooie dag verder. En zou ik zeggen, tot ziens.